Een externe accountant gaat onderzoek doen naar enkele betalingen verricht door Michael Hemels, de fractievoorzitter van de PVV in het Limburgs parlement. Hij deed die in 2014 als penningmeester van de fractie. En rond de betalingen zijn vraagtekens gerezen. Het gaat om geld dat al dan niet is overgemaakt aan voormalig stagiair en fractiemedewerker Darryl Foster. Die is nu ook statenlid. En verder wordt gekeken naar betalingen voor zaalhuur. Volgens vice-fractievoorzitter Robert Hausmans is de accountant ingeschakeld door de PVV-fractie zelf. De fractie heeft geconstateerd dat het wat rommelig is, vooral 2014. En om vragen te voorkomen en om juist die transparantie te bieden, hebben we gezegd laten we dat dan extern nakijken. Op de nieuwsredactie Jean van Hoofdshow hangt de positie van PVV'er Michael Hemels. Hangt hij nou aan een zijden draadje? Nou, dat gaat op dit moment veel te ver om dat te beweren. De financiële situatie was wat rommelig. Hè? Je hoorde het vice-fractievoorzitter Harsmans net zeggen. Maar die is wel al goedgekeurd door de accountant van de provincie. Dus de PVV zegt niet te verwachten dat er iets onbehoorlijks is gebeurd. Ja, blijkt uit dat onderzoek van die accountant dat dat wel het geval is. Ja, dan ontstaat er natuurlijk een hele andere situatie voor fractievoorzitter Michael Hemels. De PVV zelf vindt dat het de zaak heel daadkrachtig aanpakt, hè? Ja, dat zegt ze ook met zoveel woorden. De partij is zich er ook wel heel erg van bewust dat ze zich eigenlijk niks kan permitteren op het gebied van integriteit. Juist omdat ze andere partijen altijd de maat neemt op dit punt. Als wij andere partijen aangeven dat wij van mening zijn dat er heel prudent met gemeenschapsgeld omgegaan moet worden, dan geldt dat zeker ook voor onszelf. En op het moment dat dan op welke wijze dan ook er een vraag zou zijn of een suggestie zou zijn of een gerucht zou zijn, betekent dat wij dat onmiddellijk, maar dan ook vooral extern laten controleren. Om juist die schijn dat er iets verkeerd zou zijn of die schijn dat er iets niet zou kloppen, om die weg te nemen. Ja, nou is er dus dat extern onderzoek. Wanneer worden de uitkomsten daarvan verwacht? Nou, uiterlijk 22 februari, waarbij de PVV zegt dat alles controleerbaar en openbaar wordt. Zowel voor de media als voor andere belangstellenden. Wij staan voor transparantie, wij staan voor openheid en dat betekent ook dat wat ons betreft inzage mag zijn in de fractiedeclaraties. Maar zoals gezegd, dat is dan uiterlijk 22 februari, maar we proberen dat uiteraard veel eerder af te ronden. Dat was vice-fractievoorzitter Robert Hausmans van de PVV in het Limburgs parlement. Nog een keer fractievoorzitter Michael Hemels, de hoofdpersoon in het verhaal, die was vandaag niet bereikbaar voor commentaar. Zo, dankjewel.